Even voor de duidelijkheid, we gaan nu zo in baan 1 de modelverklaring doen. De 11 nummers, merries, worden uitgenodigd in deze ring, stappen met z'n allen rond. Daarna komen ze één voor één in de baan voor de draf. Daarna hebben we een tuigenrubriek en na het tuigen dan krijgen we de modelmerries, het défilé van de modelmerries in de baan. Het was even wachten op de paarden. De vorige rubriek, de 3-jarige merk, stonden natuurlijk ook veel trainingsstallen nog bij met hun paard. Deze moesten natuurlijk even naar de wagen en dan snel de andere merries klaarmaken. Maar inmiddels zie ik al een behoorlijk aantal op het voorterrein. En als het goed is, Rijn, dan zouden we er 11 moeten hebben. Je hebt er nu 4, maar schiet je mooi op. Of 5. Ja, we zitten inmiddels al een stukje. We wachten nog even op de laatste paar. Dus zoals ik aangaf, komen ze met z'n allen in de baan. Ze stappen 1 ronde rond voor even bekeken nog normaal door de jury. Deze jury heeft ze ook vanmorgen de jury is. Dan komen ze 1 voor 1 in draf in de baan. Wanneer de laatste weer is geweest, komt ze daarna allemaal weer stappend in de baan en dan zal de jury het verlossende woord gaan geven. Volgens mij hebben de groep redelijk compleet. Graag op catalogusvolgorde binnenkomen, dus vanaf 135. Graag even aansluiten. Dat de groep klaar staat. En als zij mogen zo binnenkomen. 135 als eerste. Wie is er? Dan krijgen we 146. Dan krijgen we 147. Even aansluiten als het kan. Zodat we de baan redelijk vol hebben. De eerste even halt houden. Even wachten. 147 aansluiten.
Dan 153, 154 en dan mogen jullie er langzaam doorlopen. Ja, hij mag weer. 155 hebben we binnen, 156 hebben we binnen, 162 hebben we binnen, 164 is aanwezig, 167 is aanwezig en 170 is aanwezig. Mooie collectie paarden. Allemaal 7 jaar en ouder. Destijds voor gekozen om het modelschap niet meer vanaf 4 jaar te kunnen behalen, maar we gaan toch wat meer voor houdbaarheid en duurzaamheid. En dan mag de eerste weer rustig de baan verlaten. Zeg het lezen. ...135 mag binnenkomen. Frits van de Dijkmania Staten. Pak triple A. Ja, hij mag in draf binnenkomen. 1 ronde. Vader Beert, moeder Volkert en niet te gek, mooi op eigen benen. Fokkereigenaar Dijkman uit Marsum. Van Nico Stevels. Ster dubbel A. Vader Wolfert, moeder Regie Boszorg. En naast van Volkert, Fokker, Bogaert Beert. Eigenaar Gever Rossum uit Overasselt, nummer 146. Nummer 147. Barber, Ster dubbel A. Vader is Bartelen, de moeder is Geldover de Vestahoeve, een jonge Dries. De fokker-eigenaar is W.J. de Vries uit Steggerda, nummer 147. Bartelen, nummer 153, Bartelen Malleert, fokkereigenaar Hendrik Kuper, Kuiperen, Oost-Drent. Wolkje van de Zunne, Kroon dubbel A, vader Alwin, moeder Corine Z, vader Lodewijk, Fokker Johan Onderdijk Scholen, eigenaar Wissendal van de ANV uit Oost.
krijgen we nummer 155, Janneke van Dulven, kroon dubbel A. De vader is Tjalke, de moeder is Ipke van Panus, de jonge Jasper. Fokker-eigenaar is mevrouw WPH van Tilburg uit Waal, Wijk en Haalburg. De 156 Wietske, Grootsport triple A. De vader is Tjalle, de moeder is Ietsje van Altena. De jonge Meeuwers, de Fokker-eigenaar is de heer G. Samplonius Munt. En maatje Vriend uit Munt. ...162, Veronique W.E. Grootsport dubbel A. De vader is Reinder, de moeder de Wenske van de Gooiplaats. Fokker, de heer W. Wiemega uit Kolmerswaard. Eigenaar mevrouw F. de Jong Haasma uit Ternaert. Nummer 162. ...164, Sita van Steendans, kroon dubbel A. De vader is Weert, de moeder is Wiekelintje van de Ketting, de jonge Andries. Maren Meijer, Hevervelde is de Fokker, Jeffrey en Mary en Maers Rabbit zijn de eigenaren. Nummer 164. Ike van der Klaai, de jonge Beert, de moeders vader is Tjalke, de Fokker-eigenaar is de familie Braam uit Voors, nummer 167. En dan krijgen we nummer 170. Salvador van Lutkepenje, kroon triple A. De vader is Hessel, de moeder is Akkesetke van Lutkepenje. De jonge Jasper. Ozinga uit Boyle is de Fokker. En de eigenaar is Arno Thomassen uit Lunteren. Dan hebben we ze volgens mij allemaal gehad. Dan krijgen ze weer in stap in de baan. In catalogusvolgorde. Na deze modelverklaring krijgen we een tuigrubriek. Dus tuigers, u kunt langzaamaan u gereed gaan maken. Hij is nog even die stap in de baan. De jury bekijkt ze nog eenmaal. Die is natuurlijk vanmorgen ook allemaal gezien. Natuurlijk wordt dat ook een beetje meegenomen. Als wel elkaar opgeteld is, wordt een optelsommetje en dan is het natuurlijk de vraag. Wordt de Merrie model afgelopen model? Of niet? Ja.
eventjes even puzzelen, niet alleen voor het modelschap of voor het modelschap, maar ook welke 4 merries gaan straks mee voor het kampioenschap 7 jaar en ouder. Die komen uit deze groep en straks natuurlijk uit de modelmerries. Maar in deze groep nemen we er waarschijnlijk ook 4 mee. Volgens mij is de jury eruit. Kan ik het woord aan Sabine Zwaan gaan geven. Ja, beste mensen, morgen goed geselecteerd. En we hebben de paarden nu allemaal teruggezien. We hebben ze al een ronde zien draven en dan lijkt het erop dat de focus op de draf ligt, maar dat is natuurlijk niet zo. Bij de modelverklaring gaat het om een stukje duurzaamheid van exterieur en beweging. En vaak hebben de paarden ook al in de test hun aanleg voor de sport laten zien. Catalogus nummer 162 hebben we de baan gevraagd te verlaten. Die was helaas niet regelmatig en die gaan we in de nakeuring opnieuw beoordelen. We gaan verder met de paarden. Ik ga ze op de catalogusvolgorde toelichten en daarna zal ik de uitslag geven. Catalogus nummer 135 is een 12-jarige merrie met een lang opstaande hals, royale hoeven voor de bovenlijn. Merrie stapt ruim en tagmatig en draaft met een goed achterbeengebruik en schakelend vermogen. En dat zagen we met name vanmorgen. Misschien kwam ze hier niet helemaal tot haar recht, maar we nemen het totale plaatje mee. Catalogus nummers 146, 7-jarige merrie, royaal ontwikkeld, veel behang, hoogbenig. Merrie die met veel lichaamsgebruik stapt en opwaarts en ruim draaft. Catalogus nummer 147, eveneens 7 jaar oud. Merrie die opvalt met een fraai hoofd, goede bovenlijn, droog beenwerk, goede kruisligging, die actief en stagmatig stapt en in de draf op eigen benen met een snel achterbeen acteert. Catalogus nummer 153, sterk gebouwde merrie met droog beenwerk, die goed stapt en in draf goed vertrekt en kan schakelen in die draf. Catalogus nummer 154, eveneens correct gebouwde merrie met een goede bovenlijn. En u hoort het, de bovenlijn wordt vaak genoemd. Bij de modelverklaring vinden we het heel belangrijk dat die bovenlijn voldoende sterk is gebleven. Merrie stapt ruim en tagmatig met voldoende lichaamsgebruik en draaft goed op eigen benen en blijft de balans behouden in de wendingen. Dan catalogus nummer 155. Merrie die misschien iets meer rassenstreksvermogen hebben, maar ook weer een goede bovenlijn heeft, royale hoeven, droog beenwerk, die ruim stapt en in draf veel afdruk vertoont en mooi gebruik van het voorbeen. Dan 156. Merrie met veel statuur, merrie die actief stapt, misschien iets meer ruimte mag laten zien, maar in draf veel balans toont met een sterk achterbeengebruik. Catalogus nummer 164, 7-jarige merrie, veel rosuitstraling, sterk bovenlijn. Merrie heeft een opvallend lange nek. Merrie stapt met veel lichaamsgebruik en draaft met mooi op eigen benen. Catalogus nummer 167, sterk gebouwde merrie, veel ras, veel behang. Merrie die goed stapt en in draf misschien iets meer oprichting mag tonen, maar een goed gebruik van het achterbeen heeft. En dan tot slot catalogus nummer 170, een paard dat ons zowel in stap als in draf enorm verraste. Een paard met een opvallend goede stap, dus het achterbeen heel resoluut onder de massa. In draf toont Merrie veel zweefmoment en afdruk, stijgt daarbij ook op en hele goede presentaties laten zien. En nou het belangrijkste, ik ga bekendmaken welke van deze merries model worden en welke niet. En we gaan ze allemaal feliciteren, want ze worden allemaal modelvragen. En dat hebben wij op zijn Friese bopperslag.
graag even de eigenaren bij deze prachtige voorlopige of definitieve modelmerries. Graag de eigenaren erbij. Volgens mij maakt het dan ook niet zoveel meer uit of het regent. Als je naar deze mooie merrie mag gaan, maakt het spatje de regen niet meer uit. Het is nog even overleg welke merries van deze groep mee mogen naar het kampioenschap. Maar daarvoor geef ik even weer de microfoon aan Sabine. Dankjewel Dick. Uitgenodigd voor het kampioenschap 7 jaar en oudere merries zijn de catalogusnummers 153, 155, 156 en 170. ...153, 155, 156 en 170, als ik het goed heb, gaan mee naar het kampioenschap 7 jaar en ouder. Dan krijgen we straks vanuit de modelmerries nog 2 merries aangevuld en dan komen we dus op 6 totaal voor het kampioenschap 7 jaar en ouder. Vriendelijk verzoek ook aan de jury voor het kampioenschap voor de 70 dames Esther Denise en Jolanda Sloters om zich gereed te houden, zodat na deze huldiging van deze nieuwe mens die model zijn verklaard, bent u aan de beurt. En ook de deelnemers die met de mensen meedoen aan dat kampioenschap, die kunnen zich zo langzamerhand wel gereed maken in de voorstelling en in de losrij.
Geweldig, deze nieuwe, voorlopige, ik heb het niet helemaal op orde, maar ook misschien wel definitieve modelmerries erbij. Een hele mooie collectie, helaas dat er één bij was die even iets onregelmatig was, maar die krijgt zeker nog haar kans. Ik stel u voor aan IRCC de veelgeroemde Kroon en Sport AAA-merrie van vader Hessel 480 uit een Beert 411, moeder Fokker JMB Cent in Netterden, eigenaar mevrouw I. Pen in Heelweg en uiteraard de rijder, u hebt hem herkend, Udo de Haan. Dan met 91 aan de sjees, Albertje van de Murkelene met Hendrik Eppinga als rijder. Deze Albertje stamt af van Vonger 478 uit een Andries moeder en de fokker is SD de Jong in Wiekel. En daarmee is het deelnemersveld compleet. En gaan we over tot de inspectie door de beide juryleden in het gezelschap van de dienstdoende arbiter. De juryleden, voorzitter mevrouw Esther Reen. Zij is samen met Jolanda Slootjes verantwoordelijk voor de plaatsingsvolgorde in de wedstrijd. En mochten ze het niet eens kunnen worden, dan is daar arbiter Ilse Niesing die in dat geval het verlossende woord gaat spreken. Een schitterende collectie met heel veel kwaliteit in de baan, vele kanshebbers. En kijk eens hoe vurig of die paarden zijn. En ze staan in de brand om de strijd aan te gaan. En die Henk Hammers, die heeft natuurlijk een reputatie hoog te houden. En we gaan eens kijken straks in het wedstrijdverloop of hij ook vanmiddag een rol van betekenis zal gaan spelen. Maar de concurrentie is niet mals vanmiddag, dat kan ik u verzekeren. Strakke gezichten. Ik ontwaar, ik zei het al bij de introductie, Nico Kalis. Gisteren was hij hier nog actief als jurylid. En vandaag zit hij zelf in de sjees. Ik neem aan dat het een debuut betreft. En we gaan eens kijken hoe of hij dat er vanaf brengt. Ja, hij zegt het is niet de eerste keer, ik mocht een paar keer oefenen. Ja, dat snap ik. Maar ik denk wel dat het in wedstrijdverband je eerste wedstrijd betreft. Ook niet. Nou Henk, dan moet je je huiswerk beter gaan doen. Goed. Een grapje, dat moet kunnen. En het geeft alleen maar aan hoe wij als omroepers en rijders met elkaar omgaan. Respect over en weer. En met één doel, de tuigsport bevorderen. En dat is waar wij hiervoor bij elkaar zijn. En dan hoop ik dat dit kampioenschap de nodige strijd te zien zal geven. De wedstrijd is begonnen. En u mag best meedoen langs de kant. Wellicht is de jury gevoelig voor uw applaus. Kom maar. Een schitterende, mooie, ruime piste. Ik zou zeggen, gun elkaar ook de ruimte en maak er geen hardloopwedstrijd van. Tuigpaardensport is showsport. En dan willen we heel graag een mooi verheven beeld zien. Een paard wat een mooi front heeft, een mooie hoofd-halshouding. Een fraai orenspel. Een mooi grijpend voorbeen met veel knieactie.
En natuurlijk het belangrijkste, een heel sterk ondertredend achterbeen. De crème de la crème van de Friese merries, de tuigpaardmerries voor de sjees. Ze zijn van hand veranderd. Wat een schitterend beeld hier op deze ruime piste. En maak uw eigen uitslag maar eens eventjes en kijk maar eens even of die straks correspondeert met die van de jury. De jury vol overtuiging en concentratie bezig. De jury heeft het lastig vanmiddag met zoveel kwaliteit in de baan. Natuurlijk zijn er verschillen. Maar wat een schitterend deelnemersveld. En dan gaan we zo langzamerhand in de richting van de eerste selectie. Want bij een kampioenschap hoort onvermijdelijk natuurlijk een overkamping en dat zal vanmiddag niet anders zijn. Binnen mag komen 21, 102, 148 en 416. Dan 304, 307, 85, 26, 91 en 127. Ik herhaal nog een keer 21, 102, 100, 148 en 416. Dat zijn de eerste 4 binnengeroepenen en ook die 4 die gaan wij zo dadelijk in een finale nog een keer opnieuw bewonderen. En daar zal de strijd pas echt ontbranden. Geef ik u nog even de volledige klassering op dit moment. 21, 102, 148, 416 en dan vervolgens 304, 307, 85, 26, 91, 127. Dat is de stand van zaken op dit moment. En dan gaan we tot en met 416 zo dadelijk overrijden. En dan is het een schitterende finale met Henk Hammers, Nico Kalis, Udo de Haan en jongste deelnemer van dit gehele veld, Harm Hamstra. En die de smaak ook te pakken heeft. En nu moet het gebeuren, mijn heren. 3 routiniers en 1 debutant op dit niveau. Het kampioenschap in volle hevigheid ontbrandt. En dan komen ze, prachtig voor de jury langs. Henk Hammers, Nico Kalis junior, Udo de Haan. En natuurlijk Harm Hamstra. Wordt het Wende van de Zonne? Of wordt het Juwiel R van het Gebijem? Of die Dekselse IRCC? Of wordt het de bijschrijving Aukje van de Oude Riet? Een oud kampioen bij de Volkmerries. Zegt u het maar. En ze rijden voor wat ze waard zijn. En kijk die spanning eens op die gezichten. Bij Henk Hammers, Nico Kalis, Udo de Haan en Harm Hamstra.
En de winnaar is 102. Dan 21, 148 en 416. En wat een overwinning hier voor Nico Kalis junior met Juweel H. van Lutkepijen. Gisteren won een zoon van haar de competitie van de hengsten en de ruinen. Met Siebere Minkema aan de leidsels. En vandaag pakt die Mary hier de hoofdprijs in dit fantastisch spannende kampioenschap. Wat een strijd. Uw applaus, dames en heren, voor al deze toppers hier in de baan aanwezig. Fantastisch op voorhand allemaal. Bijzonder dank voor jullie sportieve strijd. En onderwijl is de voorzitter van het Friese Tuigpaard, mevrouw Mechtelt van der Kooi, al bezig om de rozetten uit te reiken. En maken wij ons op voor een huldiging van de nieuwe kampioen. En dan vragen we natuurlijk zo dadelijk ook even aan de voorzitter en woordvoerder van de jury. Waarom of ze nou samen met Jolanda Slootjes hebben gekozen voor 102 in dit geval. Juweel H. uit de fokkerij van Weilen Nanne Ozinga. Deze schitterende overwinning voor Juweel H. van Lutkepijen. Verstaljeerde in Vledder. En hij glanst van oor tot oor, die Nico Kalis junior. Ik, terwijl ze nog drugs bezig zijn om de rozet uit te reiken, met alle genoegen even het woord aan Esther Reen. Zij zal de uitslag nog even van enig commentaar voorzien. Dankjewel Henk. Wat hebben we hier een prachtige rubriek met merries voor de Shea staan. De een nog beter dan de ander. Een grote groep. Hartstikke mooi dat het Friese paard hier zo goed vertegenwoordigd is. We hebben gekozen voor 102 omdat dit paard eigenlijk helemaal geen snelheid nodig heeft om goed tot dragen te komen met een mooi gebruik van het voorbeen. Gefeliciteerd. Dankjewel Esther Reen voor je duidelijke toelichting. Nou, Nico, gisteravond stonden we samen in de ring. Ik als omroeper en jij als jurylid. Heb je de kunst gisteravond even afgekeken? Maar alle gekheid op een stokje. Het was een hele mooie strijd. Je hebt er een paar keer achter gezeten, vertelde je me net. Had je hoge verwachtingen en zijn die in dit geval dan ook volledig bewaarheid? Ja, wat moet je daar nou op zeggen? Verwachtingen zijn er wel. Dit is gewoon een paard met heel veel kwaliteit. Ik wil daarom ook Staljeerde direct bedanken voor het gunnen dat je zo'n paard mag rijden. Alleen dan moet het toch nog wel even gebeuren. En dat lukte nou gelukkig. Had je in de gaten dat het heel spannend was, met name tussen jou en Henkje Hammers? Jullie kennen elkaar natuurlijk sinds jaar en dag en dan in zo'n finale. Ja, dan gaat het erop of eronder. Merk je daar iets van die spanning? Ja, tuurlijk. Dan hebben we de billetjes bij elkaar. Maar Henk die is natuurlijk gepokt en gemazeld. Die werd als eerste binnen, deze als tweede. 4 over. We zijn alle 4 fantastische merries. En dan wil ik natuurlijk de rest ook niet afdoen. Maar om dan hier te rijden en dan zoveel mensen die dan zo enthousiast zijn van het Friese paard. Ja, dat gaat gewoon door merg en been. Dat is fantastisch. Daar krijg je gewoon kippenvel van. Nou, ik had het niet beter kunnen verwoorden. Dankjewel en uiteraard ook van harte gefeliciteerd. Dankjewel. Goed, dames en heren, dan gaan we ons opmaken voor een passend huldeblijk. En wat hoort er onverbrekelijk bij een kampioenschap? Dat is natuurlijk het volkslied en ik zou u willen verzoeken om allemaal te gaan staan. En dan vraag ik de regie om het Wilhelmus te starten. Uw attentie, dames en heren.
Dank u wel, dames en heren, voor uw meelevendheid bij onze nationale hymne. En het is een eer, Nico Kalis junior, dat ik je mag uitnodigen voor een ereronde helemaal alleen. En dan komen de muzikale klanken van mijn grote vrienden. Juweel H. van Lutke Bijen. Is het een kampioen of is het geen kampioen, dames en heren? Een ovatie. En bijzonder eervol het zilver voor de alleskunner Wende van de Zunne met Henk Hammers. Geweldenaar Irsizee met Udo de Haan. Oud-kampioene Aukje van de Oderiet met Harm Hamstra. Jelle van der Weijden met Maaie Blomke van Stalredia. Suzanne Wind met Yveske LG. Goitse Wester met Alwina van Hikkaard. En dan komt hij nog een keer. En natuurlijk Erik Couperus, Hendrik Ekpinga en Erwin Pruim. Hij komt nog een keer. Al die toppers komen nog een keer langs. Voor de ereloge, ik zou zeggen, een ovatie. Alle deelnemers, bijzonder hartelijk dank voor jullie sportieve strijd in dit kampioenschap 2022. En dames en heren, u dank voor uw enthousiasme. We hebben genoten. En dankjewel Nico Kalis junior. Dankjewel Henk voor de prachtige presentatie van deze aankondiging van deze rubriek. Jouw dingetje altijd, dat tuigen natuurlijk, een hele mooie rubriek, maar nu gaan we weer even over naar het keuren. En we willen graag de modelmerries naar de vooropstelling. De modelmerries naar de vooropstelling vanaf nummer 172 graag naar de vooropstelling. We willen graag de modelletjes eerst allemaal in rond, eerste keer in stap rond hebben. Of het in de lange lijn is of in de hand, maakt niet uit. Even mooi in stap rond. Dan gaan we de baan verlaten. En dan gaan we één voor één even opstellen voor de jury. Niet te lang, even opstellen. En daarna in stap van de jury af. En dan overgaan in draf één ronde. Dus we willen graag alle modelmerries, het is een défilé, dus we willen graag alle modelmerries naar de vooropstelling. Dan in catalogusvolgorde straks rondstappen, één ronde met z'n allen en daarna één voor één de baan in. Eerst opstellen bij de jury even.
We passen het even aan, want er moet nog wat paarden van de trailer gehaald worden. En dan beginnen we gewoon 1 voor 1. De eerste modelmerrie stapt netjes naar de jury toe, stelt zich op en dan doen we ze 1 voor 1. En daarna in de groep rondstappen. Dan stellen we op en dan willen we ook graag de eigenaren van de modelmerries bij de paarden hebben. Dick. Dankjewel Henk. Nummer 172. Fleur uit Olle Kloosterveen. Model sport. 13 jaar oud. Model verklaard in 2016. Het 4e optreden tijdens de centrale keuring. Heeft een ster-nakomeling met een dressuur Z met 10 winstpunten. En fokdagkampioen geweest in 2012 in Groningen en Drenthe. Mevrouw Gerda Oldenburger Wessels is de fokker van dit mooie fokproduct. En de eigenaar is de familie Weidenaar uit Buitenpost. 172 staat opgesteld, de modelmerrie. Inmiddels 13 jaar oud. ...13 jaar oud, Fleur uit Olle Kloosterveen. Modelsport. En bij de modelmerries hebben ze in alle leeftijden. En het is natuurlijk prachtig om deze paarden nog weer op de centrale keuring te hebben. Het gaat ook meer om het défilé van deze paarden. Ah, jammer. En zoals we voor een aantal jaren terug gezegd hebben, of besloten is, wij zijn een beetje vrij in hoe we ze presenteren. Of aan de hand, of in de lange lijnen. 173. Nou, als we dan over manen en over behang praten, dan hebben we het over bijna 2 meter behang wat deze merrie heeft. Fleur Elvira, model AA, 13 jaar, model verklaard in 2017, 6e optreden op de centrale keuring. 2 sterren nakomelingen, 3e plaats jonge Friese paarden met tuigaanleg op de centrale keuring in 2013. En dit jaar haar 7e nakomeling met een eerste premie, een jonge Teun. En de eer is aan Brit Ballast om dit paard mooi in de lange lijnen voor te stellen. Fokker-eigenaar S.J. Haagsma uit Marknesse. Ja, en dat is even rennen. En u mag rustig even applaudisseren. 13 jaar oud. Freule Elvira. Dankjewel voor de presentatie.
En inmiddels komt Erwin Spriethoff binnen met nummer 174. Lucie Kate, model AA, 11 jaar. Model verklaard in 2018. Eerste optreden tijdens de centrale keuring. Tweede sternakomeling. 3-maal algemeen kampioen Fokdag België. De fokker is F. Krul uit Leiden en de eigenaar is Frans Paternoster uit Morselen. ...174, 11 jaar oud. En dan even voor de trainingsstallen na de modelmerries, als we dit défilé zo gehad hebben. En dan gaan we door met het kampioenschap 3-jarige merries. Maar we gaan eerst nog genieten van de modelmerries nummer 174. En Erwin, bedankt voor de mooie presentatie van nummer 174. Lucie Kate. En dan gaan we naar de volgende. Stan heeft nummer 175 vast. Lieke van Starking, model AA, 11 jaar oud. Model verklaard in 2018. Het derde optreden tijdens de centrale keuring. En heeft inmiddels een sternakomeling. De fokker is Starking BV Spannum. En de eigenaren zijn Jeffrey, Mary en Mars Rapid City. Je mag overgaan in stap. Natuurlijk mag u applaudisseren. Lieke van Starking. Elf jaar oud.
Als ik het goed heb, is nummer 176, Maartje van de Bank aan Zaten, afgemeld. Dan krijgen we nu 177. We liggen wat achter op het schema. Graag een bezoek aan de trainingsstallen om klaar te staan bij de ingang van de baan. Zodat we snel door kunnen werken. ...177. En we zien het natuurlijk op de hengstenkeuring bij de oudere hengsten dat ze in de lange lijnen gepresenteerd worden. En het idee was er voor een paar jaar terug om ook de bordelmerries die vrije hand te geven. Het is altijd wel weer bijzonder. Sanne TT, modelsport, AA, 9 jaar oud. Model verklaard in 2020. Het 5e optreden tijdens de CK. 2 sterrennakomelingen. Inmiddels Z1 met 12 winstpunten. En heeft een fokwaarde totaalindex van 114. Dit jaar kreeg ze maar liefst 3 merrievullers. 1 van Omer, Auwert en Elias. En aan Ooster nakomen in de 4-jarige sterdochter Hadwig werd dit jaar fokdag bij het Frieske Grijthinder. En volgens mij is zij gisteren kroon verklaard. 177. Fokker GH Timmer uit Tiel. En eigenaar is J.J. van der Meulen uit Broek Noord. En soms worden paarden wel eens iets mooier als u een applausje meegeeft. Volgens mij is Sanne daar wel redelijk gevoelig voor. Dan gaan we genieten van deze mooie modelmerrie. Nummer 177, Sanne TT. Krijgen we nummer 179, Romy H. van Twillens, model sport AAA, 9 jaar oud. Model verklaard in 2020, derde optreden tijdens de centrale keuring. Een IBOP van maar liefst 82 punten. Dressuur Z2 met 4 winstpunten. En een top 10 score in de totaalindex van fokwaarde met 112 punten. Laag verwant met 15,8. De volle broer Casper H. van Twillens loopt nu in het centraal onderzoek. 179. Fokker-eigenaar G.J.J. Boersma, bijlaat uit Stegeren. Romy H. van Twillens.
Nummer 179. Geweldig met het zonnetje erop. En ze mag rustig een applaus hebben. Ja, kijk hem eens gaan. Daar worden we warm van. Dan gaan we naar de volgende. Nummer 180. Summer van Stal Berkmeer. Model Sport AAA. 9 jaar oud. Model verklaard in 2020. Het tweede optreden tijdens de centrale keuring. 2 sternakomelingen. Een IBOP van 83 punten. Dressuur inmiddels Z2 12 winstpunten. En staat binnenkort de lichte toer. Fokker-eigenaar is Stal Berkmeer uit Opdam. Nummer 180, Summer van Stal Berkmeer. Dan hebben we nummer 181, Renske Carmen van de Visserwaai. Modelsport Elite AAA. 9 jaar, model verklaard in 2020. Derde optreden tijdens de centrale keuringen. Een IBOP van maar liefst 84,5 punt. Winnaar Pavo Fuso-bokaal dressuur 5 jaar en 6-jarige merries in 2019. Winnaar Cersina trofee in 2021. Sportelite lichte toer met 16 winstpunten. En de fokker en eigenaar van deze mooie Renske is mevrouw Elvera Scholten-Smorenberg uit Nijbees. Nummer 181. In de lange lijnen met Tjalling,
nummer 181, Renske Carmen. Mochten er straks modelmerries uitgenodigd worden, en die worden uitgenodigd voor de kampioenskeuring, dan gaan we wel weer over naar het normale protocol, dat ze aan de hand worden voorgebracht en niet in de lange lijnen. Dus mocht er een paard geselecteerd worden voor het kampioenschap, dan wordt die weer aan de hand gepresenteerd en niet in de lange lijnen. En dan staat opgesteld nummer 182. Een kolossale merrie. Sinne van Stal Lagervoort. Model AA. Fokker Jan en Maria van Driel uit Liesel. En de eigenaar is MAM van den Akker uit Hees. De jonge Beert uit Andries. Inmiddels 9 jaar oud. Model verklaard in 2021. Het derde optreden tijdens de centrale keuring. Dat was de presentatie van nummer 182. Krijgen we nummer 183. De laatste, als het goed is, voor de modelmerries. Dan mogen jullie allemaal klaar gaan staan. Daarna komen we met z'n allen in de baan. Stappen we rond en stellen we ons op in het midden. En willen we graag ook even de eigenaren bij deze mooie modelmerries. Valentina van der Ridderdijk. Model Sport AA. 8 jaar oud, model verklaard in 2021. Het 8e optreden tijdens de centrale keuring en altijd een eerste premie. Dus elk jaar vanaf Veulen, behalve in 2020, toen er geen CK gehouden is. IBOP 83,5 punt, kampioen 2019 Horse to Fly, sportcompetitie Tuigen, reservekampioen Fokmerries voor de Sjees. Sportpredicaat in 2 disciplines, dressuur en mennen. Dressuur Z1 met 5 winstpunten en mennen ZZ met 8 winstpunten. Centrale keuring 2015, kampioen Intermerries en meerdere malen kampioen bij het Friska Gruitinder. Dit jaar was zij daar reservekampioen. We hebben hierna nog 1 modelmerrie, nummer 178. Maar we gaan eerst genieten van 183, Valentina van der Ridderdijk. Alwin Maal Fritsen. Fokker mevrouw Aduiven Lettinga uit Hartwut. En de eigenaar is J.J. van der Meulen uit Broek Noord.
En dan krijgen we de laatste uit de groep 178. Silke van der Ridderrijk. Model AAA. 9 jaar, model verklaard in 2020. Derde premie, derde keer optreden op de centrale keuring. Een IBOP van 83,5 punt. 1 kroonnakomeling en 1 sternakomeling. En dit jaar haar 6e nakomeling, een eerste premie Hengstveule van Auwert. En haar enterdochter Sterre van Auwert werd gisteren reservekampioen bij de enters. Nummer 178. De vader is Eibert, de moeder is Wopke. De fokker-eigenaar is mevrouw A. Duiven-Lettinga uit Hartwerd. We genieten van Silke van der Ridderrijk. En dan willen we graag de hele groep weer in stap in de baan. Graag allemaal weer in stap in de baan. Komt u maar. Vanaf 172 graag allemaal in stap komen. 1 ronde rondstappen en dan zet de ringmeester ze op catalogensvolgorde neer. Het zijn allemaal modelmerries, we gaan ze niet allemaal meer individueel bespreken. Ze hebben hun sporen al verdiend, zowel in de fokkerij als in de keuringsvelden. Dus we gaan ze zo opstellen. We willen graag de eigenaren bij de merries. Dus eigenaren, houdt u even gereed dat u, als u aanwezig bent, kom even bij uw merrie staan. Een hele mooie groep merries. En dan geef ik zo het woord even aan Sabine Zwaga. En zij zal ons vertellen welke merries er meegaan naar het kampioenschap 7 jaar en ouder. Ik ga dit is voor de volle rond. Dan straks. Ja. De eigenaar komt er nooit bij, toch? Ja, dat wordt niet krek op worden. Wie? 3 jaar? Ja, dan heb ik dan bij een huis. Mooi een boekje in bedrijf. De meeste van deze. Dat plek is dit. Dan doe ik het voor China. Ja. Ik heb net zo volle rond. Naar de baan komen. U mag plaatsnemen bij mooie merrie. We gaan ze allemaal even naast elkaar zetten. 59, 59. En zoals ik al aangaf, ze hebben hun sporen al verdiend. We gaan ze niet meer individueel bespreken. Het zijn allemaal modelmerries. De een wat jonger, de ander al wat ouder. Oh, wacht even. 70? We zijn blij dat ze er allemaal zijn. En ik geef het woord aan Sabine Zwaga. En zij zal
u vertellen welke merries er meegaan naar het kampioenschap. Ja, dankjewel Dick. Hele mooie groep en terwijl de eigenaren binnenkomen, het is toch heel waardevol dat deze paarden, dat de eigenaren de moeite nemen om deze prachtige modelmerries weer te tonen aan ons. En voor de kampioenskeuring 7 jaar en oudere merries nodigen wij 2 modelmerries uit. En dat zijn de catalogusnummers 177 en 183. Gefeliciteerd. Hè? Ja, dat werkt niet. Het klapt niet zo. Nee. Maar dat is... Alle eigenaren die hier naartoe zijn gekomen met deze mooie merrie. Om deel te nemen aan dit défilé. Sanne TP, ja, dat zie ik. En zo Sabine net al aangaf, de 2 nummers 177 en 183 zien wij straks terug voor het kampioenschap. Alleen we zien dan de merries wel aan de hand. Dus niet in de lange lijnen. 183 is al aan de hand. Maar 177 zien we straks in het kampioenschap. 7 jaar en ouder. Niet in de lange lijnen, maar dan aan de hand. In de lange lijn? Ja. Even beter steunen, hè? Ja, komt het heel los. Nee. Thuis komen. Henk. Nu graag zo al de 3-jarige merries naar de baan willen hebben. Dus de 3-jarige voorlopige kroonmerries. Het zijn sinds vandaag geen stermerries meer, maar voorlopige kroonmerries. Die willen we graag richting de baan. Volgens mij zijn de lintendames aan het einde. Bij de laatste. De bloemen zijn uitgereikt.
fokkers en eigenaren, onze dank is groot. En gefeliciteerd met deze prachtige merries. Wees er zuinig op, het is een kapitaalbezit. En dan wachten we even, dan kunnen de eigenaren mooi hier in het midden komen of naar de zijkant gaan. Maar in ieder geval even een veilig plekje zoeken. En dan alvast aan de 3-jarige merries voor het 3-jarig kampioenschap graag naar de vooropstelling. Iedereen is bijna de baan uit. Dan gaan we nog even genieten van deze modelmerries en geef ze een applaus. En zo hoort daar een mooi muziekje eronder en een geweldig applaus voor deze modelmerries. Dan krijgen we zo de 3-jarige merries, het kampioenschap 3-jarige merries. Dan wil ik ook graag de jury voor dit kampioenschap naar het midden hebben. Dus kampioenschap 3-jarige merries. Nummer 57, nummer 59, nummer 62. Nummer 64. Nummer 69, nummer 75, 77, 79, 83, 87, 89, 92, en nummer 93. En volgens mij hebben de meeste 3-jarige merries al klaarstaan.
afgelopen zomer natuurlijk naar een keuring geweest. En dan hoop je dat die ster wordt. En dan wordt die ster met een eerste premie. En dan word je uitgenodigd op de centrale keuring vandaag. En dan wordt die eerste premiester omgezet in voorlopig kroon. Wat kan een keuringsseizoen dan mooi zijn? En we hebben ze bijna allemaal bij de ingang staan. Ik denk ongeveer een stuk of 12. Sorry, 13. De eerste mag richting de jury komen. Eventjes opstellen. De jury heeft ze vanmorgen al bekeken, maar bekijk ze nog even een keer. Nummer 57 stapt naar de jury. Jinne T. van Sessing. Een stermerrie uit Tiede. Of van Tiede. En de moeder is Elke K. Een model Sport AA-merrie van Mijnze. En de fokker-eigenaar is de familie Tank. Nummer 57. De presentatie van nummer 57. Jinne T. van Sessing. Mag de volgende de baan in. Nummer 59, Lot van der Meijkade. Voorlopig kroon AA. De vader is Menne. De moeder is Sylvie van der Meijkade. Een sterdochter van Tjalle. Fokker-eigenaar is Willem Lokhorst uit Ederveen. En dat was de presentatie van Lot van der Meijkade. Dan krijgen we nummer 62, als ik het goed heb. Janke LW. Een voorlopige kroonmerrie van Johannes. Wilma LW. Een sterpreferente merrie van Gjalt is de moeder. Fokker-eigenaar de familie Ludema uit Witmarsum.
En dat was de presentatie van nummer 62. Nummer 64 stapt naar de jury. Lente van de Ridderdiek. Een voorlopige kroonmerrie van Alwin. En de moeder is Titia van Tjerkgaast. Een stemmerrie uit Bartelen. En de fokker-eigenaar is mevrouw A. Duiven-Lettinga uit Hartwerd. En dat was de presentatie van nummer 64. Dan krijgen we de volgende in de baan. Nummer 69. Koosje van de Kadik. Een voorlopige kroonmerrie van Bartelen. En de moeder is Tooske van de Kadik. Een sterpreferentiemerrie van Jasper. Fokker-eigenaar Hadeboer uit Sint-Johannesga. Nummer 69. Koosje van de Kadik. En ze zijn nog fris. Dat zien we. Ze hebben nog looplust. Dan krijgen we nummer 75. Lieve van de Zomerdijk. Voorlopig kroon. De vader van deze mooie merrie is Johannes. De moeder is Frauke van de Zomerdijk. Een stermerrie van Bikkel. En de fokker-eigenaar is H.A.M. Smit uit Wochnum. Nummer 75 staat opgesteld. Lieve van de Zomerdijk. Johannes maal Bikkel.
Nummer 77. Lana van der Kadik. De voorlopige kroonmerrie van Tiede. De moeder is Dana van der Kadik. Een kroonsportmerrie van Maurits. En de fokker-eigenaar is Hadeboer uit Sint-Johannesga. Nummer 77, Lana van der Kadik. Tiede maal Maurits. Nummer 79 staat opgesteld. Grace Dame. Voorlopige kroonmerrie. De vader is Marcus. De moeder is Riske Dame. De jonge Wiemer. De fokker is R.S. Hoeksma uit Drogeham. En de eigenaar is R. Martens uit Uffelte. Marcus maal Wiemer. Nummer 79. Nummer 83 komt in de baan. Jenneke van Dulven. Een voorlopige kroonmerrie. De vader is Tiede. De moeder is Janneke van Dulven. Een kroon dubbel A-merrie van Tjalke. Fokker-eigenaar is mevrouw W.P.H. van Tilburg. Uit Wijk en Aalburg. Nummer 83.
Nummer 87, Jilske H. Een voorlopige kroonmerrie van Tiede. De moeder is Ilske van der Klei. Een stermerrie van Jasper. En de fokker-eigenaar is W.H.P. Hendricks uit Reuzel. Jilske H. Tiede maal Jasper. Nummer 87. En dan krijgen we, denk ik, nummer 89. Loeke van Holven. Triple A kroonmerrie. De vader is Tiede. De moeder is Madame van het Brillenhof. Een stermerrie van Pier. Fokker is de heer Roel Delbroek uit Oudsbergen. En de eigenaar is E.B.H. van Onselen uit Ansen. Nummer 89. Loeke Tiede maal Pier. Dat was de presentatie van nummer 89. En dan krijgen we nummer 92. Laliek van der Meijkade. Johannes
is de vader en de moeder is Lieke van der Wijzend. Een sterpreferente triple A-merrie van Pier. En de fokker-eigenaar is W.E. Lokhorst uit Ederveen. Nummer 92, Laliek van der Meijkade. En dat was de presentatie van nummer 92. En dan stapt de laatste van de driejarigen naar binnen. Een hele rubriek. 13 merries volgens mij. Nummer 93, Juffer van Burmania. De vader is Menne. De moeder is Kanne van Burmania. Een stersportmerrie van Maurits. De fokker is R.A. Faber uit Sint-Nicolaasga. En de eigenaar is K.D. Faber uit Hindelopen. Nummer 93, Juffer van Burmania. Menne maal Maurits. We hebben de groep gehad. We krijgen ze graag allemaal in stap in de baan. Mooi op catalogusvolgorde. Vanaf nummer 57. De jury is nog even in conclaaf. Wie wordt er kampioen en wie wordt er reservekampioen? Bij deze groep prachtige driejarige merries.
stappen even rond. De jury is er volgens mij zo goed als uit. Was even de discussie. We lieten ze op catalogus volgorde binnenkomen. We hadden ze ook op talvolgorde binnen kunnen laten komen. Maar ik geef het woord aan Corrie Terpstra. Ja, dankjewel. Dit zijn de 3-jarige merries die vanochtend in de individuele presentatie hebben gezien. De kopnummers van elke rubriek zijn terug in deze keuring. Ze lopen nu op catalogus volgorde. We gaan ze plaatsen van onderen naar het kopnummer toe. En ga de merries om de beurt binnenroepen en heel erg kort toelichten. Dan beginnen we met nummer 64. Die mag opstellen op de middellijn. Nummer 64 is een evenredig gebouwde merrie met heel veel rasuitstraling, een lange hals. Heeft een correcte bouw, is iets hellend in het kruis. Heeft een hele goede kwaliteit beenwerk, laat een takmatige en ruime stap zien. Heeft voldoende ruimte in draf, maar zou iets meer oprichting mogen tonen. Vandaar deze plaatsing. De volgende die binnen mag komen is nummer 69. Merrie met heel veel front, die iets lichter in de hoofd-halsaansluiting kan, is verder correct gebouwd, iets hellend in het kruis, heeft een voldoende takmatige en actieve stap en een hele krachtige draf die nu in deze presentatie iets gehaast was, iets meer zijn pas mag afmaken, ook iets meer met het achterbeen onder de massa treden. Dus vandaar deze plaatsing. Dan 79. Een hele ...79 is een hele jeugdige, moderne merrie met een correcte bouw, een horizontale romprichting, goede bovenlijn, die een hele takmatige stap laat zien, ook over de rug stapt, in draf voldoende houding maakt en ook een goed achterbeengebruik laat zien. Deze merrie is vanmorgen kroonverklaard en dat is een kwaliteitsvolle merrie. Dan krijgen we nummer 83. Merrie met heel veel ras, veel statuur, ook verticaal in de hals, heeft een sterke bovenlijn, correct beenwerk. In stap laat hij veel ruimte zien, is in de bewegingsafloop voor ook helemaal correct. Liet een krachtige draf zien met een goed achterbeengebruik, maar zou iets meer lichaamsgebruik mogen laten zien. Vandaar deze plek. Dan komt nummer 57. Een merrie met veel jeugduitstraling, ook veel ras door de verticale hals. Een merrie die horizontaal gebouwd is, voldoende lengte in het voorbeen heeft, is iets gehoekt in het achterbeen. Merrie laat een hele ruime en actieve stap zien met veel lichaamsgebruik en een opwaartse draf met veel souplesse. Dan krijgen we nummer 87.
Een merrie met veel rasuitstraling, horizontaal gebouwd. Is ook verder ook correct in bouw, heeft heel hard en kwaliteitsvol beenwerk. Een merrie die een hele correcte stap laat zien, ook een ruime stap met veel lichaamsgebruik. In draf is hij krachtig met heel veel souplesse en lichaamsgebruik. Dan krijgen we nummer 77. Merrie met een goede rasuitstraling die heel sterk gebouwd is met een goede bovenlijn. Iets hellend in het kruis. Heeft een ruime stap met een goed lichaamsgebruik. In draf laat hij veel kracht zien en een opwaartse beweging met een goed dragend achterbeen. Krijgen we nummer 89. Nummer 89 is een langgelijnde horizontaal gebouwde merrie waar heel veel schoft in zit. Een merrie met een goede bovenlijn die iets hellend in het kruis is. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. Merrie laat een hele ruime en losse stap zien. Een draf met veel kracht en een opwaartse draf. Misschien iets meer souplesse mogen tonen, maar wel met een heel goed achterbeengebruik. Dan nummer 93. Nummer 93 is een hele moderne, jeugdige en luxe merrie met veel rasuitstraling. Een correcte en sterke bovenlijn, ook veel lengte in het kruis. Heeft heel fijn en droog beenwerk. Laat een ruime en actieve stap zien en in draf is hij opwaarts met veel souplesse en een goed achterbeengebruik. Krijgen we dan nummer 59. Nummer 59 is een moderne, langgelijnde merrie met een sterke bovenlijn, ook voldoende lengte in het kruis. Heeft een ruime en actieve stap laten zien. In draf is hij heel lichtvoetig met heel veel buiging in het achterbeen, laat ook veel balans zien. Toen werd het spannend. Als derde geplaatst in deze rubriek is nummer 75. Nummer 75 is een langgelijnde, hele moderne merrie met veel rasuitstraling die horizontaal gebouwd is. Beschikt over hard en droog beenwerk. In de stap is hij takmatig, zou iets
resoluter mogen doorstappen in draf, waardeert deze merrie zich heel erg op. Laat een opwaartse draf zien met heel veel balans en souplesse. Kan schakelen in de draf. Een hele mooie plaatsing voor deze merrie. Toen ging het nog om de laatste twee merries. Nummer 62 en nummer 92. Kunnen jullie een beetje deze kant op komen? Als eerste kort bespreken op willekeurige volgorde, eigenlijk op catalogus volgorde. Nummer 62. Een hele moderne, langgelijnde merrie met veel rasuitstraling. Een merrie die opwaarts gebouwd is, ook een goede bovenlijn laat zien met veel lengte in het kruis. Die een hele ruime, takmatige stap laat zien, waarbij ook de stap veel lichaamsgebruik toont. Die een opwaartse draf heeft met heel veel ruimte, veel schakelend vermogen en heel veel balans. En dan nummer 92, sorry. Hele grootramige merrie met veel ras. Horizontaal gebouwd, is droog in het beenwerk. Stap met voldoende tact. En waardeert zich in draf heel erg op. Laat een hele krachtige opwaartse draf zien met heel veel kracht vanuit het achterbeen. Ook veel ruggebruik. Twee merries die erg aan elkaar gewaagd zijn. De reservekampioen van deze groep is nummer 92. En dan is automatisch de kampioen nummer 62. Een merrie met heel veel lichaamsgebruik, zowel in stap als in de draf en heel veel atletisch vermogen. Eigenaren gefeliciteerd met deze mooie groep merries. Dankjewel Corrie voor uitleg van deze grote groep driejarige merries. Met de kampioen nummer 62, Janke LW. De jonge Johannes uit een sterpreferente merrie van Gjalt. Fokkers en eigenaren, familie Ludema uit Witmarsum, van harte gefeliciteerd. En natuurlijk zien we deze twee straks nog even terug. Maar laten we ook zeker niet de reservekampioen vergeten. Lalik van der Meijkade, nummer 92. Ook een prachtige Johannesdochter. Uit een sterpreferente merrie van Pier. Gefokt en in eigendom van Willem Lottekost uit Ederveen. De reservekampioen. Twee paarden die we vanmiddag terugzien voor het algeheel dagkampioenschap. Maar de rijpaarden die erachter staan lieten zich ook zeer verdienstelijk zien. Een hele mooie collectie. Een geweldige collectie driejarige merries. Het blijft voor de jury ook altijd weer spannend als ze afgelopen zomer, zelfs al in het voorjaar, die eerste premie hebben gekregen. Hoe ontwikkelt zo'n merrie zich de komende zomer? En als ze dan ook zo weer terugkomen in de baan, is dat natuurlijk ook een genot om te zien als jury. Prachtige merries, 13 kapitale driejarige merries. Allemaal kroon of voorlopig kroon. De linten worden gehangen.
De felicitaties worden ontvangen. En natuurlijk wensen we iedereen heel veel succes en plezier met deze hele mooie paarden. De foto's worden gemaakt. En dan gaan we zo genieten van een ereronde. Geef ze een applaus, de kampioenen. Nummer 62. En nummer 92. En dan volgen de rest van deze prachtige collectie merries. Gefeliciteerd allemaal en dank. Onze dank is groot voor de deelname. Geweldig. Dan gaan we snel door naar het volgende onderdeel. Dan vraag ik uw aandacht voor het volgende intermezzo. De vorige gehouden centrale keuring voor de eerste maal kunnen aanschouwen. De uitreiking van de Xerxina-trofee. En zou ik de dames Rinsema Pebesma en Rieneke Kamminga willen uitnodigen om de piste te betreden. En dan kan ik het verhaal inleiden. Het is de bedoeling dat we dit jaar voor de tweede keer de Xerxina-trofee gaan uitreiken. Die komt toe aan de beste sportmerrie vanaf 7-jarige leeftijd die op de keuring aanwezig is en minimaal subtop dressuur loopt. Wijlen Petra van den Heuvel heeft deze mooie prijs mogelijk gemaakt en zet daarmee een merrie in het zonnetje die zowel in exterieur, beweging als sportprestaties tot de allerbeste behoort. Ik hoef u, denk ik, nauwelijks Petra van den Heuvel nauwelijks te introduceren. Zij is helaas in februari 2021 op 71-jarige leeftijd overleden. Als speaker, hippisch journalist en hoofdredacteur van Friso heeft ze lange tijd een grote bijdrage geleverd aan de ontwikkeling van het Friese paard.
Ze schreef vele boeken over het ras, was initiatiefneemster van de videoserie Zijne Majesteit de Vries. Zelf fokte ze ook de bekende Edelien van Blessem, een jonge Sierk 326, met Jaap van der Weg uit Leeuwarden, 7-maal winnaar van de Gouden Zwiepen, stamt uit haar fokkerij. Edelien, haar overgrootmoeder, is Xerxina model en preferent. En die was van Mark Keer Tabe. De in 1969 geboren Xerxina uit stam 50 was de stammoeder van de fokkerij van Petra van den Heuvel. En daarmee is meteen de naam van de Xerxina trofee verklaard. U herinnert zich ongetwijfeld ook haar prominente rol tijdens het 100-jarig jubileum van de Koninklijke Vereniging het Fries Paardenstamboek in 1979. Toen zij de jubileumshow mocht presenteren en zelfs Hare Majesteit Koningin Beatrix welkom mocht heten in de toen nog Frieslandhal. De eerste prijswinnaar van de Xerxina trofee was in 2021 Renske Carmen van de Visserwei. Model Sport en Elite AAA, de Tjalke 397 keer Olof 315 afstammeling van Elvira Scholten en gereden in de lichte toer door Henny Roffel met 16 winstpunten in de lichte toer tot dusverre. Renske Carmen hebt u al eerder kunnen bewonderen in de lange lijnen bij de modelmerries. En ze krijgt de wisseltrofee voor de tweede keer. En die gaat vergezeld van een geldprijs van €750. De fokker en eigenaar en de ruiter krijgen ieder €250 bij het winnen van de prijs, die vandaag uitgereikt gaat worden door 2 vriendinnen van Petra van den Heuvel, Dukke Rensema Pebesma en Rieneke Kamminga, die mede vorm gegeven hebben aan deze trofee. We stellen het bijzonder op prijs dat u hier vandaag allebei aanwezig bent. Hebt u nog behoefte om enige woorden tot ons te spreken? Nou, ik had een hele mooie speech voorbereid, maar alles wat erin staat heeft u zo net verteld. Dus nee, we hebben niks meer toe te voegen. Wij willen heel graag de prijzen uitreiken aan de fokker en eigenaar Elvira Scholten. En inmiddels zijn onze lintendames fraai uitgedost in hun Friese kostuums. En onze voorzitter, mevrouw Tineke Schokker, ook aanwezig op het middenterrein bij de uitreiking van deze prijs aan de fokker Elvira, de eigenares van Renske Carmen van de Visserwei. Model Sport Elite AAA. En zij meldt zich bij Tjalling de Boer en Hagen Okkema. En dan is nu het moment daar, denk ik, om de trofee uit te reiken. En aan de dames Rinsema Pebesma en Rieneke Kamminga de eer. En natuurlijk een bloemetje zo dadelijk. En felicitaties van onze voorzitter voor Ja, zeker. Henny is, die is al weg, die is niet meer aanwezig, hè? Omdat het programma zo uitliep en die moest nog naar Exlo toe voor een wedstrijd. Dus helaas. Ja, ik kan dat nog wel even toelichten. Het was oorspronkelijk wel de bedoeling dat Henny Roffel deze Renske Carmen onder het zadel zou presenteren. Maar gegeven het feit dat er een wedstrijd voor de subtop in Exlo was vanmiddag, waar Henny dus ook aanwezig moest zijn, is ze helaas niet in de gelegenheid om deze uitreiking voor Renske Carmen voor de tweede maal in successie op rij winnares van deze eretrofee, de Xerxina, een fraai uitgevoerd kunstwerk en een aanzienlijk geldbedrag. En natuurlijk het allerbelangrijkste, de eer die bij een dergelijke onderscheiding hoort. Die is niet in geld uit te drukken, denk ik. Felicitaties, bloemen. Het kan niet op. Ik zou zeggen, dames, als wij hier mooi op de
rij gaan staan, dan geven wij Tjalling de Boer even gelegenheid om ons nog even te laten genieten van die topsportmerrie Renske Carmen van de Visserwei. Model Sport Elite AAA. En kijk eens wat een beweging, dames en heren. Terecht die bekroning voor de tweede keer op rij. Alle lof ook. Uiteraard alle lof en waardering voor Elvera Scholten dat zij Henny Roffel de gelegenheid geeft om op topniveau met deze Renske Carmen in de subtop dressuur uit te komen. En we hopen dat dat voorbeeld velen van u zal inspireren om ook een professionele ruiter, dan wel Amazone, op uw getalenteerde Fries te laten plaatsnemen om ook dat niveau na te streven. Richard Hofstra nog een keer toont die grijpende voorhand en een sterk ondertredend achterbeen in deze presentatie in de lange lijnen. Een lust voor het oog. Dank u wel, dames. En u, publiek, dank u wel ook voor uw enthousiasme bij deze presentatie. Nogmaals gefeliciteerd. En we gaan door naar het kampioenschap van de 4-jarige en oudere merrien met collega Dick Brummel. Dankjewel Henk. En we gaan over naar de kampioenschap 4 tot en met 6-jarige merries. Ook weer een hele grote groep. We willen graag nummer 102, 109, 117, 120, 122, 124, 128, 129 en 151 naar de baan. Misschien heb ik 107 overgeslagen, maar in ieder geval 107 wordt ook uitgenodigd. Dan hebben ze graag richting de baan komen. En dan stappen we zo weer 1 voor 1 naar de jury. Stappen van de jury af en we draven 1 ronde.
kijk even naar de ringmeesters. Hoe ver zijn we? Als we 102 maar hebben, dan kunnen we beginnen. We doen het op catalogusvolgorde. Dan mag de eerste in de baan komen. Nummer 102 mag naar de jury komen. Dan gaan we beginnen met de eerste in dit kampioenschap. 4 tot en met 6 jaar. 102 Ike T. van Sessing. De vader is Omer. De moeder is Tamke van Nico Stevels. Een modelmerrie van Uldrik. En de fokker-eigenaar is de familie Tank. Nummer 102 staat opgesteld. En natuurlijk mag u applaudisseren. Dat was nummer 102. Krijgen we 107. Brecht van de Galinga Staten. De vader is Pier. De moeder is Klaske van de Galinga Staten. Een ster sportmerrie uit Tjalle. En de fokker is Johan Oosterhaven uit Sum. De eigenaar is de heer Nicky Slegers uit Nuenen. Nummer 107, Brecht van de Galinga Staten. Pier maal Tjalle. Dat was de presentatie van nummer 107. Krijgen we nummer 109 binnen. Ela Sterra van de Mersken. Triple A. De vader is Johannes. De moeder is Sterre van de Boppelaan. Een ster sportmerrie uit Torben. En de fokker-eigenaar is de familie Okkema uit Siegerswoude. Nummer 109, Johannes maal Torben.
Krijgen we nummer 117. Ilana Jede. Triple A Merrie uit de vader Mees. De moeder is Reza S. Model, sport, preferent prestatie. En de dochter van Onne. De fokker-eigenaar is Stal Jede uit Vledder. Nummer 117. Ilana Jede. Mees maal Onne. Inmiddels komt nummer 120 binnenstappen. Hanna van de Dembro Stables. De nazaat van Johannes. En de moeder is Heddeke van de Dembro Stables. Een ster sportmerrie van Jorn. Fokker-eigenaar Dembro Stables Mierlo. Hanna van de Dembro Stables, nummer 120. Johannes maal Jorn. Dan krijgen we binnen nummer 122 Hadewig van Bommelstein. De vader van deze merrie is Elias. De moeder is Sanne TT. Model sportmerrie van Alwin. Fokker-eigenaar is J.J. van der Meulen uit Broek Noord. 122 Hadewig van Bommelstein. Elias maal Alwin.
Krijgen we 124. Grietje Geertje van de Lidse Krons. De vader is Johannes. De moeder is Geke. De stemmerrie van Tjalke. En de fokker-eigenaar is mevrouw J. Bootsma Hilkema uit Hichtem. Nummer 124. Grietje Geertje van Lids Grons. ...128 Isa van de Marwehoeve. Julius is de vader. De moeder is Machteld Z. Een kroonpreferente merrie van Thieme. De fokker is de heer E. Ludolfi uit Kolmerpomp. En de eigenaar is Van der Meulen uit Siggerswoude. Nummer 128. Krijgen we nummer 129, Ilana. De vader is Alwin. De moeder is Ietske G. De stemmerrie van Deutschen. De fokker is mevrouw D. Netten uit Venlo. En de eigenaar is de heer Jos van den Broek uit Horsen. Nummer 129. Alwin maal Deutschen. Helena.
En dan krijgen we nummer 151, als ik het goed zie. Imke van het Boskzicht. Julius Maal Onne. Fokker Stoeterij Boskzicht uit Balk. En de eigenaar is Sjoerd Meekma uit Balk. Nummer 151. Imke. Vader Julius, moeders vader Onne. En dat was de laatste van deze groep nummer 151. Dan krijgen we de groep even wachten voordat ze binnenkomen. Oké, we laten ze gewoon in catalogus volgorde binnenkomen. We doen het net als bij de 3-jarige merries. Dan lichten we ze toe. En de laatste 2 blijven over dan. En daar halen, dat wordt dan de kampioen en de reservekampioen. Dan hebben we de groep weer compleet. 4 tot en met 6 jaar. Een hele mooie collectie. En natuurlijk, welke 2 merries gaan erdoor naar het algeheel dagkampioenschap. En gaan een gooi doen om misschien wel het algeheel kampioenschap binnen te halen. Ik geef de microfoon aan Corrie Terpstra. Sorry, aan Jan Hellings. Oké, dankjewel. De 4 tot 6-jarige kroonmerries. Het zijn de merries die gisteren allemaal een kroonpredicaat gehaald hebben. De 151 had het al, die was als kroonmerrie gekeurd. Het zijn allemaal goed rassige merrie. Ze zijn allemaal sterk in de bewegingen. We hebben hier dan toch een catalogus, een kwaliteitsvolgorde in gevonden. Die gaan we nu even toelichten. We gaan ook weer van achter naar voor beginnen. We beginnen eerst met paard nummer 107. Paard die goed gebouwd is, mooi lang gelijnd is, sterke rug erin. Ook goed rastype. Mocht misschien iets meer rijker in het front zijn. Hij stapt wel goed,
Goede stap, actieve stap. Een draf, ook wel veel ruimte erin. Mocht misschien iets lichtvoetiger zijn, en daar op deze plaats. Dan hebben we nummer 120. Ook een paard dat goed in het rastype staat. Goed gebouwd is, evenredig gebouwd, mooi opwaarts gebouwd. Goed beenwerk eronder. Een voldoende stap, mocht er iets taktvaster zijn. Een draf mooi opwaarts en een voldoende kracht erin, daar op deze plaats. Dan nummer 129. Een merrie die sterk gebouwd is, hoogbenig is, modern gebouwd. En goed in het rastype staat, mocht misschien iets meer luxe hebben. Een actieve stap heeft, ook een ruime stap. Een draf veel ruimte, maar daar iets meer snelheid in het achterbeen mocht hebben en daarom deze plaats. Dan hebben we 122. Een merrie die qua rastype het er een beetje bovenuit steekt. Mooie reale voorhand heeft, veel behang. Dus qua rastype scoort hij heel goed. Ook in de bouw, lang gelijnd, grootramig, hoogbenig. En de stap is voldoende ruim en krachtig. En de draf maakt hij ook wel mooi opwaarts. Mocht hij iets lichtvoetiger zijn, daarom deze plaats. Dan nummer 124. Ook een modern gebouwd paard, grootramig, hoogbenig, goed in het ras staande. Mocht er iets meer luxe opdruk hebben, actief stappend. En de draf ook veel ruimer passen makend met veel vermogen. Mocht er iets meer balans in tonen, blijft iets gehaast en daar op deze plaats. Dan hebben we 151. Een paard met heel veel statuur, grootramig. Sterk de bovenlijn. Goed stappend. Actief stappend. En een draf ook ruime passen maakt met voldoende balans. Mocht daar net iets meer in het front klimmen. Maar een mooie presentatie. Blijft er nog 4 over. De volgende paard is nummer 102. Ook een langgelijnde merrie. Met een luxe opdruk. Goed stappend. Heel sterk achterbeen. Goede balans erin. Mocht er dan nog iets meer in klimmen. Vandaar deze plaats. Dan nummer 128. Merrie met veel front erop. Ook modern gebouwd. Kruislegging hadden we graag iets correcter gezien. Goede stap erin. Heel veel kracht in de draf. Goed opwaarts met voldoende balans. Dan hebben we nog 2 paarden over. Ik ga ze eerst op catalogus volgorde toelichten. De nummers 109. Paard dat voldoende het rastype staat, mooie front erop heeft. Het hoofd kan iets luxer zijn. De bouw sterk gebouwd is, sterk in de verbinding, fractie neerwaarts. En de stap veel activiteit heeft, goede takt erin heeft. En een draf, heel veel vermogen in het achterbeen, mooi wegzettend voorbeen. En dan hebben we 117. Een heel rassige merrie, veel front erop, heel veel rasopdruk. Ook lang gelijnd, een lang kruis erin. Een
Goede stap erin en een draf met veel ruimte, veel souplesse en mooi opwaarts. Voor ons vandaag heeft toch het verschil gemaakt in de enorme krachtige draf. En daarom wordt kampioen nummer 109. Eigenaar, gefeliciteerd. Ja, geweldig. 2 hele mooie kampioenen. Ela Sterre, de Johannesdochter uit de Torbenmoeder. En nummer 117. Ilana Jede, een mooie dochter uit Mees. En moeders vader is Onne. 2 prachtige merries die we natuurlijk straks terug gaan zien voor het algeheel dagkampioenschap. 109 kampioen, 117 reservekampioen. Geweldig. De 2 koppaarden zien we straks terug voor het algeheel kampioenschap. En dat gaat niet zo heel lang meer duren. Maar we krijgen eerst nog een ander onderdeel. Een heel belangrijk onderdeel zo. Maar we wachten eerst even op de ereronde van deze groep. De linten zijn volgens mij geplaatst. En volgens mij een hele trotse Ela Okkema. Volgens mij is het paard naar haar genoemd.
gaan we over naar het volgende onderdeel. En best wel een heel belangrijk onderdeel, want als we deze paarden hier zo zien lopen, dan hebben we daar ook natuurlijk fokkers voor nodig. En we weten allemaal, we hebben de laatste jaren veel grote fokkers verloren. Het fokkeren is best wel een probleempje, wordt dat. Maar het KFPS heeft natuurlijk het Jong KFPS. Vereniging van Liefhebbers van het Friese Paard. Tussen de 16 en de 35 jaar. Die heel veel organiseren qua activiteiten. Heel veel netwerken hebben. En heel veel dingetjes doen. Discussieavonden, voorlichtingsavonden, activiteiten, van alles vindt er plaats. Daarnaast is er voor een aantal jaren terug de Jong Fokkersprijs in het leven geroepen. En sinds 2017 hebben we dus ook de Jong Fokker van het KFPS, Jong KFPS. Een prachtige prijs, een dekking van te waarde €1000. En wie is dat dit jaar? Het is wel mooi om te zien, het is een oud bestuurslid uit het Jong KFPS. Maar dan geef ik toch even het woord aan het Jong KFPS zelf. Goedemiddag allemaal. Ik mag vandaag de Jonge Fokkerprijs van 2020 uitreiken. Het was mooi om te zien dat er een heel groot aantal Jong KFPS'ers meededen aan de strijd. Ook was het mooi om te zien dat er veel veulens door Jong KFPS met een eerste premie waren en enkele kampioenslinten. Maar er kan er maar iemand winnen en dat is geen onbekende van ons. Zij had dit jaar mooie prestaties op de keuringen, waaronder haar paradepaardje die in Amerika een eerste premie behaalde. Kampioenslint mee naar binnen mocht halen en kroon werd. En dan heb ik het over ons oud bestuurslid Amarins de Vries. Je mag naar voren komen. Rinske, geweldig gedaan. Ze kwam vanmiddag bij me. Ja, eigenlijk durf ik alleen maar de naam te zeggen. Maar je hebt al veel meer gezegd en dat gaat je heel goed af. Over een paar jaar kun jij mooi de centrale keuring spiekeren, denk ik. Rinske, bedankt. En natuurlijk de felicitaties. Geweldig om te zien. Een prachtige prijs. En we zijn o zo afhankelijk van fokkers als we dit evenement in stand willen houden. En dan gaan we even een hele mooie foto maken. Met een gratis dekking te waarde van €1000. En Amarins, ik weet niet of u het weet, maar dat houdt ook altijd in dat je nu een ereronde gaat lopen. Nee, is een grapje hoor. Maar van harte gefeliciteerd. Bloemen van het stamboek, de felicitaties. En ze hadden het echt niet gedacht, als ik het Fries goed versta. Ja, natuurlijk mag je wat zeggen. Ja, natuurlijk. Hoe vind je dat? Had je dit verwacht, deze prijs? Nee, ik zat al in de auto terug. En mijn man die belde en die zegt, je moet nu terug, want je bent wat vergeten. En ik dacht al, dat slaat nergens op. Maar ik ben wel teruggekomen en nu snapte ik het. Dus nee, super. Hartstikke leuk, dankjewel. Heb je veel Friese paarden? Ja, nou veel. Een stuk of 11. Nou, dat zijn best wel veel. En gelukkig dat je naar je man geluisterd hebt. Dat is altijd nog wel een probleem soms bij een vrouw. Maar, nee, maar van harte gefeliciteerd. En een applaus heb je verdiend, denk ik.
Dan willen we graag de 7 jaar en oudere merries naar de baan. 153, 155, 156, 170, 177, 183 en dat zijn ze. Graag de 7 jaar en oudere merries, model of voorlopige modelmerries richting de hoofdring. En voor deelnemers aan de tuigrubriek Tandem voor de sjees wilt u er rekening mee houden dat u na het kampioenschap van 7 jaar en ouder wat zo dadelijk zijn beslag gaat krijgen aan de beurt bent. Zeven jaar en oudere stermerries, daar gaan we mee aanvangen. En we moeten het tempo er een beetje in houden, anders zijn we niet voor het donker klaar. Nummer 153 mag de baan binnenkomen. Zoe K. Dochter van Bartelen. De moeder is Willemien B. De stermerrie van Beert. Fokker-eigenaar is H. Kuiper uit Oosterend. Nummer 153. De modelmerrie Zoe K. Een relatief niet al te grote groep 7 jaar en ouder is aan het strijden voor het kampioenschap. Deelnemers aan de tandemrubriek zou ik willen verzoeken om deze alvast gereed te maken en hier even op het achterterrein los te rijden. En dan bent u dadelijk na het kampioenschap der 7-jarigen aan de beurt. 155. Janneke van Dulven. Modelmerrie van Tjalke. De moeder is Imke van Panus. Een model preferente prestatiemerrie van Jasper.
Fokker-eigenaar mevrouw W.P.H. van Tilburg uit Wijk en Aalburg. Nummer 155. Nummer 155, Janneke van Dulven. Dankjewel voor de presentatie. Krijgen we de volgende 156. Wietske. Een modelmerrie van Tjalle. En de moeder is Ietsje van Altena. Een stermerrie van Meeuwis. Fokker-eigenaar de heer G. Samplonius Merns. En maatje Vriend Merns. Nummer 156. Nummer 156. Wietske. Tjalle maal Meeuwis. Nummer 170. Salvador van Lutkepenjem. Een modelmerrie van Hessel. Akkersetske van Lutkepenjem. De stermerrie van Jasper is de moeder. Fokker is N.J. Ozinga uit Boyle. En de eigenaar is Arno Thomassen uit Lunteren.
krijgen we nummer 177, Sanne TT. Modelsport. De vader is Alwin. De moeder is Tessa Bijtske T. Een sterpreferente Mary van Beert. Fokker is G.H. Timmer uit Tiel. En de eigenaar is J.J. van der Meulen uit Broek Noord. Deelnemers aan de tandemrubriek die verwachten wij op korte termijn hier in de vooropstelling. 4 combinaties derhalve. De heer Jelmer Chardon, Jelle van der Kooi, Gooitsen Wester en Fijke Holtrop. En dan krijgen we nummer 183, Valentina van der Ridderdijk. Modelsport, AAA. De vader is Alwin, de moeder is Winnie Utemaar. Een sterdochter van Fritsen. De fokker is mevrouw A. Duiven-Lettinga uit Hartwut. En de eigenaar is J.J. van der Meulen uit Broek Noord. Valentina van de Ridderdijk, model sport AAA. De laatste van deze groep. Dat was de laatste. Dan mogen jullie in catalogusvolgorde weer binnenkomen in stap.
Na dit kampioenschap krijgen we een rubriek tuigen en daarna een verzoek aan de eigenaren van de paarden om klaar te staan voor het algeheel kampioenschap. De beste 2-3-jarigen, 4 tot en met 6 jaar en 7 jaar en ouder. Houdt u alvast gereed. We hebben een kleine tuigrubriek en daarna gaan we direct door naar het algeheel dagkampioenschap 2022 hier in Haarlem. Ik geef de microfoon aan mevrouw Zwaga. Ja, dankjewel Dick. Een groep 7 jaar en oudere merries, allemaal modelmerries en veel kwaliteit in de baan aanwezig. We gaan deze paarden niet volledig op tal zetten, maar ik maak in deze groep een reservekampioen en een kampioen bekend. En die mogen dan op gaan stellen. Het zijn paarden die goed stappen, paarden die extra draven met een heel goed achterbeengebruik en paarden die goed in het model staan. Reservekampioen van de 7 jaar en oudere merries is geworden catalogusnummer 177. En kampioen van deze mooie groep modelmerries is een merrie die vanochtend voor een 9 stapte en voor een 9 draafde. Dat geldt voor catalogusnummer 170. Nummer 170, kampioen Salvador van het Capenium, de Hesselmaal Jasper. Natuurlijk willen we graag ook even Arno Thomassen bij deze mooie merrie hebben. Van harte gefeliciteerd. Hele mooie reservekampioen, 177, Sanne TT. Een merrie die al heel wat gepresteerd heeft, zowel in de sport, maar ook in de keuringsbaan. Model Sport, AA. De Alwin Malbeert van eigenaren J.J. van der Meulen, Broek Noord. Natuurlijk ook van harte gefeliciteerd. Mag ik de dames Reen Niesing en Jolanda Slootjes even attenderen op het feit dat ze zo dadelijk aan de beurt zijn. Hier te jureren bij de tandemrubriek. En dan geven we deze merries nog even een applaus. Nummer 170, Salvador. En 177, Sanne TT.
Dan geef ik het woord weer aan Henk Dijkstra. Ogenblikje geduld even. We zijn nog in afwachting van een tweetal combinaties die nog druk op het achterterrein bezig zijn om de paarden in gereedheid te hebben voor dit specifieke tandemrubriek op deze centrale keuring. In de aanloop naar het hoogtepunt van het keuringsseizoen 2022, de aanwijzing van de algemeen dagkampioen. De deelnemers daarvoor die worden zo dadelijk in de vooropstelling verwacht. Even de nummers voor het algeheel dagkampioenschap. Nummer 42, jeugdkampioen van gisteren. Nummer 62, nummer 92. Nummer 177. ...109, 117 en 170. En daar is nummer 3. En dan verwachten we zo dadelijk ook Jelle van der Kooi hier in de vooropstelling. En is het veld van 4 combinaties, want helaas blijft 184 met Augustinus Hoekstra afwezig. En dat betekent dat we dus de wedstrijd zo dadelijk gaan beginnen met 4 deelnemers die specifieke discipline tandemrijden aan u gaan demonstreren in een, naar wij hopen, een boeiend gevecht om de eerste, de tweede, de derde, dan wel de 4e prijs. Want dat is waar het om draait in deze rubriek.
Wat ons betreft mogen ze binnenkomen. Verwachten we als eerste 166. Eisen 489. De grootheid in tuig. Meervoudig kampioen in tuig. Samen met stalgenoot. Viervoudig kampioen van de hengstenkeuring. Jurre 495. Rijder-eigenaar Jelmer Chardon. 2 zonen van Maurits 437 die destijds ook uitblonk in tuig. En hier aan u voorgereden door Jelmer Chardon. Dan met 58 Tjitte van Saint-Serhus en die is van Andries 415 uit een Jaspermoeder. En Vincent, een jonge Jasper uit een Oegemoeder. In eigendom bij Jelle en Mechtel van der Kooi in Sint-Nicolasga, aan u voorgereden door Jelle van der Kooi. Vervolgens met 85 aan de sjees Alwina van Hikkaard, stersport van Ulke uit een Antomoeder. En Anneke van Hoveniers-Wester, een stermerrie van Pier 448 uit een Ulkemoeder. In beide gevallen eigenaren Gooitsen en Linda Wester, de Tjerkgaast, gereden door Gooitsen Wester. En last but not least, ervaren tandemrijder met Jasper T. Sport van Norbert uit een Beertmoeder. Van Albert Wim Andela in Welsrijp en Bettina H. van Hinne 427 uit een Thomasmoeder. Van Fijke Holtrop in Bayem, in dit geval gereden door de baas zelf, Fijke Holtrop. Een hele lastige discipline om die paarden recht voor elkaar te houden. Sommigen doen dat tweehandig, anderen vanuit de Achenbach, het Achenbach-systeem, ooit ontwikkeld door de naamgever in Duitsland. Inspectie door de jury, in dit geval Jolanda Slootjes, arbiter van dienst in dit geval. En de jury bestaat uit voorzitter Esther Een en mevrouw Ilse Niesing. 4 combinaties, er is ruimte voldoende in deze schitterende piste. Dus heren, ik zou zeggen, gun elkaar de ruimte en laat die paarden even voor ons showen zoals het hoort. En dan gaan we genieten van deze 4 combinaties met aan het hoofd dus Jelmer Chardon met Eisen en Jurre. Jelle van der Kooi, Tjitte van Saint-Serhus en Vincent. Alwina en Anneke met Gooitse Wester. En tenslotte Jasper T. en Bettina met Fijke Holtrop. Wat een beweging, dames en heren, bij deze tandems. En wat is het moeilijk en wat gaat het prima. Ja, mag uw applaus. Doet die paarden nog beter lopen, dames en heren. En kijk die Jelmer Chardon eens genieten. En dat geldt ook voor Jelle van der Kooi. En ook voor Gooitse Wester en Fijke Holtrop. Prachtige sport. Een officieel wedstrijdnummer ook op vele concoursen in Nederland. Het Friese tuigpaard nog altijd heel graag gezien en veel gevraagd. En daarvoor komen wij in de zomer naar al die concours en piekevenementen in Nederland en Friesland. En we gaan eens kijken of de jury al een voorlopige plaatsing tot stand heeft gebracht. Ze gaan van hand veranderen. En dan komt de strijd in een beslissende fase. En het lijkt erop, of kost het de heren geen enkele moeite om die paarden zo prachtig voorwaarts en mooi in cadans aan u te presenteren. En laat u zich nog maar eens even horen voor deze toppers in tuig.
166, 67, 58 en 85. Nou denkt u vermoedelijk, maar 4 tandems in de strijd, dat zal wel in 1 keer tot een uitslag leiden. Nou, dan kan ik u geruststellen, dat is niet het geval. We gaan nog even een spannende overkamping beleven tussen de eerste 2 tandems. De grootmeesters Jelmer Jardon en Fijke Holtrop, die nemen de handschoen nog een keer op en gaan ons hun tandems nog in een topvorm presenteren in deze overkamping. En daar gaan we met elkaar nog eens eventjes van genieten. Daar komen ze. Wat een demonstratie van menkunst toch, dames en heren. En kijk die Jelmer Jardon eens even genieten. De hele dag druk in de witte kleding. En hij grijpt toch zijn kans om deze beide tophengsten even aan u te tonen. En natuurlijk good old Fijke Holtrop. Hij geniet ook volop van Bettina H. en Jasper. 2 oprechte liefhebbers van onze tuigpaardensport. Wat wil je nog meer? Ze zijn nog een keer van hand veranderd. En dan komt u zo dadelijk nog een keer op de linkerhand. En de strijd in de beslissende fase. Wie gaat er met de hoofdprijs aan de haal? Wordt dat Jelmer Jardon of wordt het Fijke Holtrop? En de winst die gaat naar Jorbert. En het zilver gaat naar Bayem. En het brons naar Sint-Nicolaas Ga. En dat geldt ook voor plek nummer 4. Wat een topsport. Jelmer Jardon, hij grijpt hier de zege. Met dank aan u, enthousiast publiek uiteraard. En dank ook aan deze beide vechtersbazen in de tandemsport. Jelmer Jardon en Fijke Holtrop. En voor een korte toelichting geef ik met alle genoegen nog even het woord aan mevrouw Esther Reen als voorzitter van de jury. Dankjewel Henk. Prachtige rubriek, meer spannen, altijd spannend, houden ze goed voor elkaar. En bij het tandem kijken we ook altijd naar het voorste paard, dat moet een showpaard zijn. Het achterste paard moet natuurlijk de kaart trekken. De winnaar van vandaag heeft gewoon 2 showpaarden voor de wagen staan. Gefeliciteerd. Nou, dan hebben we toch even kunnen genieten van 4 tandems die alle 4 een hele aansprekende presentatie hebben verzorgd. Ja, dan moet ik Jelmer toch nog eventjes lastigvallen. Ik weet dat hij druk heeft en hij moet zo dadelijk weer acte de présence geven in de kampioensronde. Maar grote waardering dat je toch de moeite neemt om met deze 2 toppers in tuig aan ons te laten zien. Dan kunnen wij genieten. Is wel een extra inspanning, maar ja, aan de andere kant, adel verplicht. Je bent kampioen en je hebt het met eer tot een goed einde gebracht. Van harte gefeliciteerd. Ik hoop dat je hebt genoten. Dat zeg je goed, Henk. Wij genieten hier inderdaad. Het is fantastisch. Natuurlijk is het mooi dat ik hier kom, maar ik vind het nog fantastischer dat ik hier mag rijden met dit publiek. Kort en krachtig, zeer gewaardeerd de reactie van Jelmer Jardon. U bent er klaar voor, dames en heren? Ja, nog niet helemaal. Ik zie dat de voorzitter van het Friese tuigpaard, Mechtelt van der Kooi, nog drukdoende is om ook Gooitse Wester te bedanken en te voorzien van een rozet en een gevuld envelopje. En dan hebben wij als liefhebbers van de tuigpaardensport, specifiek de Friese tuigpaardensport, weer even kunnen genieten van die zwarte parels uit het moederland, uit Friesland. Ik zou zeggen, Friesland, Boppen, Jelmer Jardon, laat u nog even genieten van IJssen en Jurre.
En Bettina H. en Jasper met Fijnke Holtrop. Jitte van Seenserhoes en Vincent bij Jelle van der Kooi. Alwina van Hikkaard en Anneke van Hovenier-Wester met Goitsen Wester. Het leven is één groot feest met Friese tandems in de baan. Een ovatie voor Jelmer Chardon, Fijnke Holtrop, Jelle van der Kooi en Goitse Wester. Pas op, hij gaat nog even van hand veranderen en dan komt hij nog een keer voorbij de ereloge. En dan beloont u hem op gepaste wijze. Ja, ja. IJssen en Jurre, kampioen van Nederland en hier ook aan de macht in deze tandemrubriek. Dankjewel Jelmer Chardon, dankjewel Fijnke Holtrop, dankjewel Jelle van der Kooi en ook dankjewel Goitsen Wester. Ja, dat is zeker mooi. Hij krijgt er geen genoeg van, die Jelmer Chardon. Fantastische genot voor het oog. Topambassadeurs van onze aangespannen tuigpaardensport, alle vier. En Dick, aan jou de eer om het absolute hoogtepunt van deze tweede keuringsdag van de centrale keuring te presenteren. Dan gaan we zo natuurlijk zo dadelijk van start met wat toch ook een hoogtepunt moet worden. Zo tegen 6:30. De verkiezing van de algemeen dagkampioen. En daarvoor geef ik met alle genoegen, ik hoop niet voor de laatste keer, maar misschien wel vandaag, het woord aan mijn zeer gewaardeerde collega Dick Brummel. Dankjewel Henk. Het is even wachten. Jelmer zat natuurlijk net nog op de chase met een tandem paarden ervoor. Hij moet even de spullen veilig bij de vrachtwagen zien te krijgen en veilig op de vrachtwagen zien te krijgen. Want ja, als je 2 dekhengsten voor de chase hebt, dan moet je wel heel zuinig mee omgaan. En dan wachten we zo op de merries voor het algeheel dagkampioenschap. Daar doet ook aan mee de jeugdkampioen Nine van het Rijnsfield, nummer 42. Dan willen we graag nummer 62, Janke LW. Dan willen we nummer 92, Lalik van de Meijkade. #109, Ela Sterre van Merksen. 117, Ilana Jede. 170, Salvador van Lutkepenjem. En nummer 177, Sanne TT. Heb ik omgeroepen nummer 42, Nine van het Rijnsfield.
De jury mag plaatsnemen midden in de baan. En dan mag de laatste loodjes na een lange dag. Een dag die toch een beetje moeizaam verliep door de weersomstandigheden af en toe. Ondanks dat denk ik dat het geweldig verlopen is. Het belangrijkste is dat we zeker geen ongelukken hebben gehad. En we gaan nu naar het laatste moment van de dag. Wie wordt er dit jaar kampioen en reservekampioen Centrale Keuring 2022 hier in Harig? Als eerste staat opgesteld Nine van het Rijnsveld. Nummer 42, vader Tiede. De moeder is Veerle van Schever. Moeders vader is Take. De fokker is Leeuwe Wiersma uit Damboude. En de eigenaar is Toeterij Galopper uit Berkel en Rodenrijs. Nummer 42. De presentatie van de jeugdkampioen van gisteren. U mag natuurlijk applaudisseren. Nummer 42, Nine van het Rijnsveld. Nummer 62, Janke LW. De vader van Janke is Johannes. De moeder is Wilma LW, een sterpreferentenmerrie van Gjalt. En de fokker-eigenaar is de familie Ludema uit Witmarsum. En net zat hij nog in het pak op de chaise en hij loopt dan weer achter de merrie. En hij zegt al, ik heb hem wel eens heel snel uitgekleed, maar ik heb dan nooit zo snel mij aangekleed. Maar ook dat kan jammer. En dat was de presentatie van nummer 62. Dan krijgen we nummer 92. Laliek van de Meijkade. Vader Johannes.
Mieke van der Wijsend. Een sterpreferente Mary van Pier. De fokker-eigenaar is Willem Lokhorst uit Ederveen. Nummer 92. Nummer 92, Laliek van der Meijkade. Krijgen we nummer 109. Ela Sterre van de Mersken. Dochter van Johannes. De moeder is Sterre van de Boppelanen. Een ster-sportmerrie van Torben. Fokker-eigenaar is de familie Okkema uit Siegerswoude. Nummer 109. Ela Sterre van de Mersken. Johannes Mal Torben. Ilana Jede, nummer 117. Vader Mees, moeder is Reza S. Model sportpreferente prestatiemerrie van Onne. Fokker-eigenaar Stal Jede uit Vledder, nummer 117.
Nummer 170. Salvador van Lutkepenjem. De vader van deze mooie merrie is Hessel. De moeder is Akke Setske van Lutkepenjem. Een stemmerrie van Jasper. De fokker is N.J. Ozinga uit Boyle. En de eigenaar is A. Thomassen uit Lunteren. Nummer 170, Salvador van Lutkepenjem. En dan krijgen we voor vandaag de laatste die richting de jury stapt. Voor het algeheel dagkampioenschap 2022 hier in Harig. En niet de minste merrie, al heel veel gepresteerd, zowel in de keuringsbaan, maar ook in de sport. Sanne TT, vader Alwin. En de moeder is Tessa Bijtske. Fokker is G.H. Timmer uit Tiel. En de eigenaar is J.J. van de Meulen uit Broek Noord. Nummer 177, Sanne TT, Alwin maal Beert. Dan mogen jullie weer in catalogusvolgorde binnenkomen. Met de jeugdkampioen op kop. Daarachter de kampioen en reservekampioen van de 3-jarigen. Dan de kampioen 4 tot en met 6 jaar. En de reservekampioen 4 tot en met 6 jaar. En dan de kampioen 7 jaar en ouder en de reservekampioen. En dan hebben we de groep weer helemaal compleet. De jury is eruit. We zien de paarden heel mooi rustig rondstappen. We komen aan het einde van deze mooie dag.
Maar wel het belangrijkste moment van dit weekend misschien wel. Wie wordt er de kampioen en wie de reservekampioen? En dat woord ga ik schenken aan Corrie Terpstra. Dankjewel. We sluiten vandaag droog af en met een zonnetje. Het zijn 2 hele lange keuringsdagen geweest, maar wat hebben we een kwaliteit gezien, zowel op de vrijdag als hier op de zaterdag in de verschillende rubrieken en hier in de kampioenskeuring vooral heel veel kwaliteit. Hele rassige paarden met goede bewegingen. We gaan zo meteen een kampioen en een reservekampioen aanwijzen. 2 paarden die aan elkaar gewaagd zijn. Een kampioen die goed stapt, maar ook een reservekampioen die heel goed stapt. En een kampioen die heel veel souplesse laat zien in beweging. En een reservekampioen die heel veel kracht in het achterbeen heeft en heel veel buiging in het achterbeen. Reservekampioen van de centrale keuring 2022 is nummer 109. Dat houdt in dat kampioen van de centrale keuring is nummer 62. Eigenaren gefeliciteerd en bedankt voor de presentaties. Dankjewel. Dan mogen de andere paarden de baan verlaten. En mag nummer 62 en nummer 109 opstellen. Zoveel. Ja, maar het is ook lastig. Nummer 62 kampioen, 109 reservekampioen en we zien het. Laten we het kopje er even bij houden. Kijk om je heen en het kan heel snel gaan. Volgens mij gaat het goed, Agen. We hebben 4 mooie, prachtige paardendagen hier gehad. Voorselecties van de Pavo Friso. Daarna de keuringsdagen. En morgen kunnen we nog genieten in Ermelo van het Nederlands kampioenschap Dressuur Alraco. 5 dagen lang paardenplezier met het Friese paard. En eigenlijk kunnen we niet mooier eindigen dan zo in het zonnetje. Die mooie avondzon erop op nummer 62 en nummer 109. Dan gaan we even allemaal staan en dan krijgen we het volkslied.
Applaus. Dankjewel. Voordat we een ereronde gaan maken, wil ik iedereen en vooral u als publiek, als fokkers, als eigenaren enorm bedanken om het geduld te hebben gehad vandaag voor deze dag. Het was een koude dag, het was nat, het was van alle kanten weer een mooie dag met hele mooie kampioenen. Enorm dank aan jullie als eigenaren, fokkers en ook de trainingstallen. De jury wil ik bedanken van het KFPS. Iedereen van het kantoor KFPS die aan meegewerkt heeft. Maar ook natuurlijk hier de accommodatie, hier prachtig in Harig. De verzorging was prima. Alles netjes verzorgd en klaar, stond alles weer. En natuurlijk mijn mede-collega Henk Dijkstra wil ik bedanken. 2 geweldige dagen mee gespiekerd. Ik denk dat ik dan bijna, of wie ik dan ook vergeten zou zijn, wil ik dan ook bedanken. Een applaus voor iedereen die dit tot een succes heeft gemaakt. En dan gaan we genieten van de kampioen. Eerst even een ereronde met alleen de kampioen, nummer 62. Janke LW, Johannes Maal Gjeld. Geef hem er een waardig applaus. Maar, kijk, nummer 109 is dansen, die wilde graag achteraan. En die mag zo volgen. Hij mag, Pieter, je mag erachteraan. Geweldige kampioenen. Ela Sterre van de Mersken. Johannes Maltormen. In eigendom van de familie Okkema. Reservekampioen. Dankjewel. Iedereen wel thuis. En nog een heel goed weekend.